Entrevista cu objetividad, dat nos show y nos entrevista cu leiders voor het overleg over deze afsprakenlijst. Wij willen nog tegemoetkomen aan iets wat met betrekking tot een van de punten over de internationale verdragen is gezegd. En dat zou een aanvulling kunnen zijn op bladzijde 5 van de huidige afsprakenlijst helemaal bovenaan. Daar ziet u dan staan, die zin begint overigens bij 4 onderaan, de delegaties roepen de Koninkrijksregering verder op om het verdrag van Istanbul tevens te ratificeren voor de BES en voor Aruba en Sint Maarten. En dan komt het nieuwe. En te inventariseren of er nog meer verdragen zijn die voor een soortgelijk proces in aanmerking komen, zoals het VN-verdrag Handicap. Dat was meer in het bijzonder een verzoek van de Curaçaose collega's en dat willen we op deze wijze graag honoreren. Dus ik zie al een beetje geklap van collega McWilliam. Dank. En ik constateer, want deze wijziging is ook eerder even kort besproken met de delegaties, dat los van het applaus van mevrouw McWilliam het ook bij de andere delegatie op goedkeuring kan rekenen. Kan ik tevens constateren dat Curaçao en Aruba los van de wijzigingsvoorstellen die de delegaties eerder hadden geformuleerd en die zijn verwerkt in deze afsprakenlijst, dat er geen nadere wijzigingsvoorstellen zijn? Dat is het geval. Daarmee verklaar ik de afsprakenlijst van het IPCO zomer 2021 voor definitief. Ja, dames en heren, ik wil alle delegaties van de parlementen, en het zijn in heel veel gevallen natuurlijk ook nieuwe delegaties, omdat er net 3 verkiezingen zijn geweest in Nederland, Curaçao en op Aruba, bedanken voor hun bijdrage. Het was ontzettend mooi om te zien dat we in korte tijd hier op misschien wel het mooiste plekje van het Koninkrijk, van Nederland, bij elkaar zijn gekomen en elkaar hebben leren kennen en ook deze afspraken hebben kunnen maken. Masya danki na delegation di Aruba y Curaçao. Many thanks to the delegation of St. Martin. En veel dank aan de Nederlandse delegatie voor hun bijdrage. Tiegetank zeggen we dan geloof ik. Tiegetank in Friesland. Ik ben erg blij dat u dit allemaal heeft kunnen meemaken. Maar er zijn natuurlijk ook een paar mensen die een bijzondere bijdrage hebben geleverd aan het mogelijk maken van dit eerste IPCO op Bonaire. En ik zou daarom heel graag Carol Ann en Essie van de Rijksdienst Caribisch Nederland naar binnen willen halen. Als we blijven applaudisseren, dan komen ze vanzelf naar binnen. Ja, Carol en Essie, jullie hebben ongelooflijk hard gewerkt om dit allemaal tot stand te brengen. En dat ook met alle wijzigingen in het programma en de logistiek eromheen. En ook nog het bemodderd zijn van een nationaal park. En desondanks is dat allemaal buitengewoon soepel verlopen. Dus ik ben blij dat Nederland heeft kunnen laten zien ook op Bonaire in staat te zijn om het IPCO te organiseren. Dus heel veel dank daarvoor. En we hebben een paar cadeautjes voor jullie. En deze zijn voor jou. Pas op. Dan zou ik heel graag nog 1 applaus willen, want ja, gisteravond tot ongeveer na middernacht waren ze ook heel erg hard aan het werk met het verwerken van de afspraken die wij met elkaar gemaakt hebben. En dat is een applaus voor alle griffiers van de 4 landen die die weer hebben bewezen dat parlementariërs niet zijn zonder griffier. Dus heel veel dank aan jullie voor het harde werk. We zien ook uit naar de volgende gelegenheid, want wij geven het voorzitterstokje bij deze over aan Sint Maarten. Als Sint Maarten heeft toegezegd het voorzitterschap op zich te zullen nemen van het volgende IPCO. Dat staat gepland van 5 tot en met 7 januari op Sint Maarten te Philipsburg. Heel veel dank daarvoor. Dank aan iedereen die heeft deelgenomen. Wij gaan zo meteen in deze zaal verder met de persconferentie. Ajo.
voorzitter van de Vaste Kamercommissie voor Koninkrijksrelaties in de Tweede Kamer. En ik was voorzitter van dit IPCO. Naast mij zit William Martin, de ondervoorzitter van de Staten van Sint Maarten. Rocco Tjon, commissievoorzitter van de Commissie voor Rijksaangelegenheden van het parlement van Aruba. En de statenvoorzitter van Aruba, de heer Vrolijk. En aan mijn andere kant zit de heer Rozenmuller, voorzitter van de Vaste Commissie voor Koninkrijksrelaties van de Eerste Kamer. Mevrouw America Francesca, de statenvoorzitter van Curaçao. En de heer Todé, de voorzitter van de Commissie voor Koninkrijksaangelegenheden in het parlement van Curaçao. Zij zullen zometeen, de verschillende delegaties zullen zometeen hun eigen opening verrichten. Maar dit was een bijzonder IPCO, want het was voor het eerst dat het IPCO plaatsvond. Niet in Nederland in de zomer, in Europees Nederland, maar in Caribisch Nederland op Bonaire. En dat gaf het IPCO ook een heel ander karakter. En het was bovendien een IPCO van een nieuwe start, omdat er delegaties waren van Curaçao, Aruba en Nederland die pas minder dan een half jaar gekozen zijn als parlementariër. Un mantalaba otro turdos tabira limpi. Samenwerking stond hier centraal. En dat heeft ook geleid tot een hele lange lijst met nieuwe plannen, nieuwe ideeën over samenwerking op het gebied van klimaat, internationale verdragen, verkiezingen, gescherenbeslechting, steunpakketten, bilinguelandspakketten en heel veel andere onderwerpen die besproken zijn bij het IPCO. En die hebben geleid tot afspraken over wat de verschillende parlementen ten opzichte van hun regeringen gaan doen om te zorgen dat die samenwerking in het Koninkrijk verder versterkt wordt. Het was een nieuwe start na een coronacrisis die ook een fysiek IPCO de afgelopen 20 maanden onmogelijk heeft gemaakt. En waarvan we hopen dat vanaf nu de weg omhoog is ingeslagen en we de pandemie langzamerhand steeds meer een beetje achter ons kunnen gaan laten. Voor de introducties ga ik graag zo meteen het woord geven aan de verschillende delegatieleiders. Wij worden bij deze persconferentie bijgestaan door Adseline Winkelaar van de Rijksdienst Caribisch Nederland, aan wie we veel dank verschuldigd zijn voor de organisatie ook van dit IPCO en hun bijdrage eraan. En zeker ook voor deze persconferentie. En zij zal zo meteen de verschillende leden van de pers identificeren en de vragen die zij kunnen stellen. Om te beginnen zou ik graag het woord geven aan de ondervoorzitter van de Staten van Sint Maarten. Ik geef hem als eerste het woord en dat is ook omdat hij zo meteen nog een vlucht moet halen. Dus we zullen ook zo meteen, mocht u vragen aan hem willen stellen, het advies geven dat die vragen als eerste gesteld zullen gaan worden. Thank you. En uiteraard zullen wij ook daarna nog overgaan tot het ondertekenen van de afsprakenlijst. Thank you, Mr. Chairman. Good afternoon to my colleagues from Curaçao and Aruba. Firstly, we would like to thank the organizers in Bonaire for pulling off such a major event. It is unusual for Bonaire to host it, and I think they did a great job. And to all the organizers, we want to say a big thank you. I want to, of course, say thank you as well to my colleague members of parliament. Being one of the seniors as far as the parliaments are concerned and the attendance to IPCO meetings, I can say it was one in which the discussions were very amicable, they were very fruitful. We differ from opinions sometimes, but in the end, I must say the discussions took place in a very respectable atmosphere. As the chairman said, it's our first IPCO in a long time, well, since the pandemic, that we were able to see each other face to face. Unfortunately, we were not able to shake hands, and in some cases where you see an old friend, to give them a hug and embrace. But we hope that for the next IPCO, all of this will be something of the past. Several topics have been discussed, and we have the decision list that we will sign shortly, and we have agreed upon, and it is not my intention to go over it all. But there were some of the things that stood out as far as St. Martin is concerned, and we were happy that we were able to have a discussion and bring our position forward. And one of them is the relationship within the kingdom. It is something that we hope we will continue to have discussions on, because the relationship, unfortunately, is not
One of the other concerns that all the islands have, and I'm speaking for St. Martin now for sure, is the ever-increasing conditions. We are in a critical situation because of the virus, but also in St. Martin, following every hurricane now, it has become even more kind of annoying, and particularly since 2017, or with the passing of that hurricane, the conditions that are tied to assistance, but not just conditions, the kind of conditions. We discussed the way forward with the dispute regulation, de zogenaamde geschillenregeling, and thank you. And the way forward, as far as we were concerned, is at least Curacao, Aruba, and St. Martin. All three want us in conformity with the Kingdom Charter to have a law, a regulation as soon as possible. And we all three believe that the point of departure has to be what we had agreed upon in 2015, and to that go within very short to have a draft of a new law presented to the Kingdom Council via our ministers plenipotentiary. Important as well for St. Martin, one of the issues that we have tabled and we have hoped to have brought it to the attention of particularly the Dutch delegation, who in turn we hope can question the State Secretary and the Dutch government, is the slow dispensing of the funds made available after the hurricane. 4 years after, less than 50% of the funds have been used, and not all of it has been allocated either. And one particular element that is of much concern to us is the World Bank, because of the many procedures and policies and studies and consultants before you can get to the job. And one particular project that we are concerned about is the cleaning up of the dump site, that we fear will have adverse repercussions for St. Martin and its people. Cleaning up of the dump is necessary, but the conditions attached to the funding can have adverse effects for St. Martin and its people. I want to leave it there, as announced by the chairman. Unfortunately, we have to leave Dushi Bonaire within a few minutes. We have to head to the airport, and therefore I will leave it here as far as my opening remarks are concerned. Thank you. Dank u wel, Mr. Martin, die inderdaad zo meteen een vlucht moet halen naar Dushi Curaçao. Dan geef ik nu graag het woord aan de commissievoorzitter voor Rijksaangelegenheden in het parlement van Aruba. Dat is de heer John. Ja, dank u wel, voorzitter. Een goedemiddag aan alle leden van de pers en aan ieder die deze persconferentie volgt. Ik ga het kort houden, gelet op de tijd en gelet op het feit dat mijn collega de heer Martin een vlucht nog moet halen. En ik denk dat het juist belangrijk is dat leden van de pers de kans krijgen om vragen te stellen. Echter wil ik wel de Nederlandse delegatie danken voor de goede organisatie en uiteraard ook Bonaire als gastland. Ik kijk terug op een goed georganiseerd IPCO met een agenda waar er flinke, maar constructieve discussies plaatsgevonden hebben. En het agenda was zeer, we hebben gesproken over de rechtsstaat, maar wat voor ons met name heel belangrijk was, waar de agendapunten die te maken hadden met een goede samenwerking. Want ik denk dat binnen het Koninkrijk het momenteel erg belangrijk is dat de relaties goed zijn, gelet op wat er op ons allen te wachten staat. We zijn allemaal midden in een crisis en we moeten als landen binnen het Koninkrijk sterk hieruit te komen. En dit kan alleen maar met een goede samenwerking. Gelet op de Rijkswet, COHO, maar ook uit de landspakketten en alle punten die daaruit voortvloeien. Eén punt van zorg wat wij als Arubaanse delegatie aangekaart hebben, is het feit dat tegenover de verschillende
leningen die verschaft worden aan de eilanden. Zeer zware condities. Dus ze gaan gepaard met zeer zware condities. Zoals onder andere de 60 miljoen inkorting binnen de gezondheidszorg. Iedereen op Aruba, zowel de professionals die binnen de zorg werken, de regering en ook de staten, die hebben meerdere malen naar een onderbouwing gevraagd hierover. Hoe komt men aan de 60 miljoen? En ik moet zeggen dat alle drie de platforms die ik net genoemd had, dus de regering, de staten, maar ook het veld, tot op heden geen antwoord hierop kan krijgen. Ik denk dat de gevolgen van deze inkorting duidelijk naar voren gebracht zijn. Het gaat ten koste van een kwalitatieve zorg waar de burgers ten einde van rekening recht op hebben. Dus dit waren punten van zorg. Er was in ieder geval, dat is onze beleving, er was gehoor hiervoor bij alle delegaties. En het is ook opgenomen in het onderdeel hulp en bijstand dat dit de nodige aandacht zou moeten krijgen. Nogmaals, ik wil alle collega's bedanken voor een vruchtbare IPCO. En ik ga het tot hier laten, voorzitter, in afwachting van de vragen die van de leden van het PR zullen komen. Heel veel dank aan de heer John voor zijn introductie. En dan ga ik met gezwinde spoed verder. En dan kijk ik naar links. En daar zie ik mevrouw America Francesca voor de Statenvrouw. En naar haar is het woord voor haar introductie. Dank u, meneer de voorzitter. Meneer Rani Prinsen, dames en Bontardi. Ik wil de Nederlandse delegatie bedanken voor hun gastvrijheid hier in Bonaire. Ik quiero agradecer também a delegação de Aruba, Sint Maarten e Holanda para a cooperação. Nós estamos aqui IPCO fructífero. Ik quero agradecer também a delegação de Corsol por nos por a formar uma união forte para nos por a tomar decisões que estão a benefício de Corsol. Então, única coisa que nós estamos muito contentes com recentemente em reunião do Parlamento de Corsol, nós estávamos tendo uma reunião com a organização Aliança que trata contra abuso de rendement. Então, a reunião de EPCO aqui nós por a decidir que nós vai ratificar o verdrag de Istanbul contra abuso de rendement que essa aqui no vai estar na isla também. Dus me está muito contente, nós trata diferente tema, mas me pensa que me está muito contente com o IPCO aqui, que está echt in ambiente ameno. Dank u. Dank u wel. En het hoop ik content hebben we allemaal goed verstaan. Dus dank daarvoor. Ik geef graag het woord aan de heer Toldé, de voorzitter van de commissie Rijksaangelegenheden van het parlement van Curaçao. Ja, dank u wel, voorzitter. Ten eerste, ik sluit me ook bij met de woorden van de andere delegatie en ook onze voorzitter van de Staten. Mijn dank uit aan de Nederlandse delegatie en de organisatie die Bonaire en de Nederlandse delegatie hebben. Maar hier op het eiland. Nou, we zijn blij dat we deze IPCO met succes hebben afgerond. En dan zien we vooruit naar de volgende IPCO in Sint Maarten. En ik hoop dat we daar ook dezelfde IPCO met succes weer kunnen afronden. Heel veel, we hebben heel diep vergaderd en heel diep hebben we beraadslaagd. En ik meen dat alles goed verlopen is. Voor de Papiaments sprekende eilanden, daar in Abosantur, masha content nos está ave, nos pora around ave IPCO aqui, então me tenho pisa nos around ave o éxito. Na minha pisa algum ponto chiquito, que não vira largo, nos verschillende regelingen, nos abute backry barelo, local que nos está aqui, e agora que é 3 países estão Aruba e Marcosul, vai apresentar via o governo verschillende regeling, maneira nós a aprovar na ANA 2025, riba 3 pontos não, até ponto não estava vendendo advies, mas não pensa que então é disputa, mas está disputa na riba jurídico e também com o órgão, mas está órgão independente, estava 3 pontos não principais que nós pensa que nós vai ter, mas tem verschillende regelingen e nós logramos o Turende, a Baixaqueiro e Holanda, de sua parte, a bisa het wacht af
aqui com nossa três de lante. Então, me quero dizer também, é parte de waarneming, por 2 anos acaba, o papo de dia, com nossa bisa bom, waarneming, de parlamento não começa a tomar lugar na Kosovo, of na Holanda, of na Sint Maarten, of na Aruba, nossa bisa aí, nossa tem um dica ainda, para sobra, nós que está, mas na fundo que essa que está comendo bebê, para mim, que nós vai tomar essa aqui como tal. E por último, nossa papel também de encortem de 60 milhões que ainda estava a pisar riba Kosovo, riba é zora, que ainda tem cuido por Holanda bisa me se corta 60 milhões. Nós chega na conclusão, mesmo com a Aruba, com Holanda de sua parte, do país, o WAC está aqui mais milhão, e o WAC está com cada vez que nós trata e ponta aqui de uma maneira que Islândia também por sair feito na problema, senão pode queda buta condição e não sai feito problema nunca. Pero assim nem esse ponto na e não se espera de ter uma conferência de imprensa já bem no mês. Na Kosovo que nós vai mais de detalhe com você. Mas a danke para você também a sustentar nós, você app na que você manda e ponto na que você mira, nós estamos mais contento, nós vai como uma delegação para representar Kosovo e me querem nós assim dignamente. Mas danke u wel voorzitter en tot de volgende IPO. Dank u wel. Dank aan de heer Toldé. En dan geef ik het woord aan de delegatieleider van Nederland. En dat is de heer Roosmuller, die hier naast mij zit. Ja, voorzitter, dank. Ik voeg mij bij alle complimenten en dank aan iedereen op Bonaire die van dit IPCO een succes gemaakt heeft. Ik wil natuurlijk ook mijn collega's vanuit Sint Maarten, Aruba en Curaçao heel hartelijk danken voor de intensieve, soms langdurige, maar in ieder geval altijd constructieve gesprekken die we met elkaar gehad hebben. Uiteraard ook een woord van dank aan de voorzitter, mijn collega Jan Paternotte, die het IPCO als geheel in goede banen heeft geleid. Ik hou het ook kort. Er is heel veel gesproken. U zult daar de weerslag van zien op de afsprakenlijst. Maar misschien moet ik beginnen te zeggen dat als je door die afsprakenlijst heen kijkt, er misschien wel veel meer gebeurd is. En dat is een verdere versteviging van de relatie tussen parlementariërs uit de 4 landen van het Koninkrijk. En dat is toch uiteindelijk het fundament van het IPCO. En dat fundament, dat is cruciaal. Ik zou bijna zeggen dat er meer gebeurd is dan alleen in de afsprakenlijst. Hoe belangrijk de afsprakenlijst ook is. Maar als de verhoudingen zoals wij de afgelopen dagen met elkaar zijn omgegaan, als die symptomatisch zijn voor de koninkrijksrelatie op tal van bestuurlijk, politiek, menselijk vlak, dan denk ik dat wij een zonnige toekomst in onze koninkrijksrelatie zouden kunnen hebben. En we vinden als Nederlandse delegatie ook dat die koninkrijksrelatie beter moet, dat er meer prioriteit moet worden gegeven. En dat moet allemaal ten gunste zijn van de bevolkingen van de landen van Sint Maarten, Aruba, Curaçao. En dan hebben wij natuurlijk ook nog Caribisch Nederland en Europees Nederland. Heel concreet een paar van de punten die u tegen zult komen. We zijn bijna zover dat we een punt kunnen zetten achter de verkiezingswaarneming door parlementariërs. We hebben gezegd dat zal in 2023 uiterlijk zijn beslag krijgen. We hebben natuurlijk begrip voor de situatie van de nieuwe staten van Curaçao, die daar nog intern beraad voor nodig heeft. Maar wij zijn positief gestemd over het feit dat we die stap zouden kunnen zetten. Er is natuurlijk niet alleen maar vooruitgekeken, maar ook een beetje teruggekeken. Want een van de onderwerpen die ons al lang bezighoudt is natuurlijk de geschillenregeling. Gegeven het feit dat natuurlijk wij wel teleurgesteld waren over het feit dat die geschillenregeling is ingetrokken als wetsvoorstel, omdat er geen perspectief was in de Eerste Kamer een paar maanden geleden, vinden we het eigenlijk heel constructief dat de statenleden en de delegaties van de 3 landen van het Caribische deel van het Koninkrijk gezegd hebben: wij gaan naar onze regeringen om hen te vragen met een nieuw initiatief te komen. Dat kan dan gebaseerd zijn op de eerdere uitgangspunten zoals die ook in het IPCO zijn opgenomen. Het past nu de Nederlandse delegatie even enige bescheidenheid, omdat dit dossier een historie kent. En wij wachten dus als Nederlandse delegatie af waar
de landen komen in de koninkrijksregering. En nou, dan zullen we natuurlijk ook weer kijken of we dit onderwerp, want we moeten dit onderwerp een keer afronden. Daar is geen discussie over. Er moet een keer een einde komen aan het geschil over de geschillenregeling. Dan nog 2 korte opmerkingen over dingen die eraan zitten te komen. De Rijkswet COHO, door een van de collega's al genoemd, lijkt begin september naar de diverse parlementen te kunnen gaan. We hebben ook met elkaar afgesproken dat als die Rijkswet in de Tweede Kamer en de Eerste Kamer behandeld wordt, dat dan bijzondere gedelegeerden naar Nederland kunnen komen voor die behandeling. En dat we daarin ook constructief met elkaar samenwerken. Dus we kijken naar die samenwerking uit. Dat we dat op een betere manier doen als bij de geschillenregeling. Zeg ik er dan maar even bij. En misschien ook iets sneller. Dat zou helpen allemaal. En tenslotte hebben we ook wel gesproken over de verhoudingen tussen het Koninkrijk en de landen. En op welke wijze kan je dat invulling geven. En het woord maatwerk zult u tegenkomen in de afsprakenlijst. En dat doet eigenlijk recht aan het feit dat we op een zodanige wijze inhoud aan die relatie moeten geven. Ja, dat de kracht en de zwakte van de 4 landen van het Koninkrijk tot uitdrukking komen. En de situatie in de 3 landen van het Caribisch deel van het Koninkrijk is niet hetzelfde. Dus maatwerk in die relatie zou wel eens tot veel meer positieve energie in die relatie kunnen leiden. Met alle positieve gevolgen voor de bevolking van de landen zoals we die in het Koninkrijk kennen. Daar wil ik het op dit moment bij laten en ik geef het woord weer snel aan onze voorzitter. Dank u wel, meneer Roosmuller. En met deze introducties is het moment om over te gaan tot het ondertekenen van de afsprakenlijst. Mevrouw Eva Meijers van de Tweede Kamer staf die zal ons helpen en de afsprakenlijst voorleggen om te ondertekenen. We doen dat van Aruba naar Sint Maarten via Nederland naar Curaçao. Dus de afsprakenlijst is nu ondertekend door de statenvoorzitter van Aruba, de heer Vrolijk. Wordt nu voorgelegd aan de heer Marlin, de ondervoorzitter van de Staten van Sint Maarten. Het zal nu ondertekend worden door de heer Rozenmuller, delegatieleider van Nederland. En door mevrouw America Francesca, de voorzitter van de Staten van Curaçao. Dank u wel. En daarmee is de afsprakenlijst van het IPCO in de zomer 2021 feit. Heel veel dank aan de delegatieleiders. En daarmee gaan we het woord geven aan de pers. Salina gaat ons daarbij helpen. En zij zal de persconferentie kwijt. Mevrouw Winkelaar, heel veel dank daarvoor en gaat u gang. Buon tardi, membro di prensa e tour presente. Dank aan alle sprekers. We gaan over op de vragen van de pers. Deze sessie duurt maximaal 15 minuten. Ik wil graag, zijn er vragen van de pers? Steek je hand op, het zij fysiek of digitaal, zodat we jullie conform volgorde de beurt kunnen geven. We hebben maximaal 15 minuten, dus mijn vraag is aan de pers om allereerst iedereen 1 kans te geven voor 1 vraag. En daarna zien we of we nog tijd hebben. Ik zie een hand omhoog en dat is van mevrouw Geerman. Ik heb een vraag aan zowel de heer Paternotte en de heer Chong. En ik neem aan dat de vraag ook geldt voor Curaçao, maar over die 60 miljoen bezuiniging op onze zorgkosten. Hoe concreet zal de Nederlandse delegatie hierover hebben met de staatssecretaris? Dus de vraag is aan de heer Paternotte. Ja, zal ik de vraag beantwoorden? Ja, graag. Ja, die is dan even aan mij gesteld, denk ik, in mijn hoedanigheid van voorzitter van de Tweede Kamercommissie. Wat er over gewisseld is dat Aruba heel duidelijk heeft aangegeven dat zij de 60 miljoen, zoals aangewezen door het CAFT, als een heel heftige ingreep zien. En dat zij wel de noodzaak zien om deze besparing te realiseren, maar het graag op een andere manier ingevuld zouden zien. Waarbij een veel kleiner deel direct op de zorg bezuinigd zou moeten worden. Wellicht gaat de heer Tjon daar zo meteen nog iets over zeggen. Van de kant van Nederland
is aangegeven door de delegatie dat men vindt dat naar alternatieven gekeken zou moeten worden als dat binnen het tijdpad haalbaar is met het nog steeds behalen van dezelfde besparing. Daarom is afgesproken nu op het IPCO dat Aruba het alternatieve voorstel voor de invulling hiervan ook gaat toesturen aan de Nederlandse delegatie, maar ook aan de andere delegaties. En sowieso is nu de afspraak gemaakt dat bij hulp- en bijstandsverzoeken de delegaties deze onderling gaan delen. Omdat het bijvoorbeeld bij hulp- en bijstandsverzoeken zo is dat die vaak worden ingediend, maar dat Tweede en Eerste Kamerleden niet automatisch te weten komen dat dat soort verzoeken zijn gedaan en dat het natuurlijk wel behulpzaam is, ook in het werk van de Tweede en Eerste Kamercommissie. Dus dat zijn de afspraken die we hier hebben gemaakt en voor een deel ziet u dat ook terug in de afsprakenlijst. Dank u wel, de heer Paternotte. Dat geldt overigens inderdaad die 60 miljoen en de visie op, daarop, die geldt overigens ook voor Curaçao en ook dat is toegevoegd trouwens aan de afsprakenlijst. Ik geef nu het woord aan mevrouw Leito van TV Direct en daarna de heer Graffier. Ontardi? Kunnen jullie mij horen? Ja, we horen je. Oké, Ontardi. Mijn vraag is eigenlijk aan alle voorzitters. Of bij Sint Maartens is er een ondervoorzitter, de heer Marling. Wat zijn jullie standpunt over de COHO, wat er hier op tafel is? Alhoewel het op september dit publiek wordt. Maar bijvoorbeeld op Curaçao voor de pers was heeft de overheid informatie gegeven. Ik weet niet hoe het zit op Aruba en zo, maar wat is het standpunt van elke parlement, elke staat? Wil ik graag weten, ook in Nederland. De vraag wordt gesteld aan alle delegatieleden. Ja, bedankt voor de vraag. Het is zo dat het Arubaanse parlement die heeft een uiteenzetting gekregen van de Arubaanse regering. De premier, mevrouw Evelien Wever-Kroes, die is naar de Staten gekomen. En zowel de directeur van Directie Financiën als de aangewezen persoon van Directie Wetgeving en Juridische Zaken, die hebben een uitgebreide presentatie verzorgd, waarin alle veranderingen die plaats hebben gevonden in deze Rijkswet gedurende de periode dat ze onderhandeld hadden met elkaar, bereikt hebben. Dus deze veranderingen zijn gepresenteerd. De veranderingen hadden met name te maken voor wat betreft de vergaande bevoegdheden die deze entiteit zou krijgen. De veranderingen hadden ook te maken met de rol van de staten, die nu wel beschermd is, als ik het zo mag noemen. En de veranderingen hadden ook te maken met de manier waarop de leden die onderdeel gaan uitmaken van deze entiteit benoemd zullen worden. Dus kortom, er waren best veel veranderingen. Deze veranderingen uiteraard, die komen de gevoelens die er heersen voor wat betreft met name de autoriteit die deze entiteit zou krijgen ten goede. Echter, het is zo dat we pas begin september het eindproduct in handen krijgen. Dus ik denk dat dat ook het moment is dat onze Raad van Advies hun advies hierover zal geven. En uiteraard dat ook de Staten dan een standpunt in zal nemen. Dank u wel. De heer Graffier. Ja, horen jullie mij? Ja, sorry. Het idee, de vraag was gesteld aan alle 4 de delegatieleiders. Ja, Inderdaad. klopt. Het was voor alle 4. Dus ik denk dat... Sorry. Ja, dus mevrouw Winkelaar, dan gaan we nu even door met de heer Todé. Oké, dank u wel, voorzitter. Wij sluiten ons ook aan bij de bewoordingen van Aruba. Maar ik zal even in een papiermens voor de papiamenstalige eilanden ook. De verdade, ik sei bij Sini, ideia e porque nossa para o parlamento não também tem algo de piscina. E que passa? Nós decidimos que não está guarda dia 3 o na minha levante vai ser, ok, compreendível, dia 3 nós está guarda standpunt de bem voor die Rijksministeraat. Den commissionen nós decidimos entre Aruba, Curaçao e Sint Maarten, nós lança em uma comissão
de comissão chiquito de 3 países, caminha nós seguir inventarizar toma tur lo qual conosce de cada país que tem informação adentro, via de raad van advies, via de experto, etc. Nós estamos compilando, botando junto, anto discutindo, anto de tripartite, nós estamos dando standpunt de tur 3 países, Aruba, Sint Maarten e Curaçao, que o parlamento pensa riba e corro aqui. Dus, essa aqui também tem que maleu para o parlamento nós tomamos qualquer roupa sério e nós também assim, lo qual como acaba de dizer hoje, será cabeça para não sair com standpoint, porque essa aqui nós mira para coco. So, nós temos roupa informação de governo, também Aruba e também governo de Sint Maarten, pero não se sabe outra coisa ainda. Dia 3, o que está sucedendo dia 3, depois dia 3, nós estamos de 30 de ação. No momento, como é o parlamento. O parlamento não, e tanto Aruba, Sint Maarten e Curaçao. Dank u. Nou, tot slot mag ik er dan misschien nog iets over zeggen. Dus ik begrijp wat de collega's zeggen. Ietsje anders aan de Nederlandse kant is het zo dat wij vanuit de Nederlandse regering nog geen officiële update gehad hebben nadat er, zoals we dat in de media ook gelezen hebben, overeenstemming is tussen de 4 landen in het Koninkrijk op kabinetsniveau. Dat is natuurlijk wel belangrijk. Wij wachten gewoon even af. En de datum van 3 september circuleert als datum waarop wij mogelijkerwijs van de Koninkrijksregering nadere informatie krijgen. Wat natuurlijk belangrijk is, dat is dat we kennis hebben genomen van het kritische rapport van de Raad van State. En het lijkt ons ondenkbaar dat de Koninkrijksregering daar niet tot op een bepaalde manier iets mee doet. En dat gaat natuurlijk onder andere over de bevoegdheden van het KOO. Dat moet natuurlijk duidelijk zijn. Het moet ook ingeperkt zijn. Het moet goed sporen met het statuut. Het moet in goede verhouding zijn tot het CFT en andere organen. De bestuurders is belangrijk. Sommige collega's hebben daar ook het gevoeld wordt door de landen als het gaat om deze KOO. Nou, en we gaan kijken wat die Rijkswet oplevert, hoe die eruit ziet. En dan gaan we hem wat ons betreft ook behandelen samen met de collega's in de procedures zoals we die daarvoor kennen. Dus nu goed, deze vraag is afgerond en dan kunnen we overgaan naar de heer Graffier en daarna Amigo van Aruba. Meneer Graffier? Ja, horen jullie mij nu? Ja, we horen je. Ja, oké. Fijne avond, of goedenavond. Ik heb de agendapunten, of de hele agenda doorgenomen en ook het hele IPCO tot zover het kon vanuit Nederland gevolgd. Ik moet zeggen dat het woord van mevrouw Amerika zeker in de agenda was. Het was een vriendschappelijke agenda. En daarover heb ik een vraag voor alle delegaties, of wie mij kan antwoorden. Zijn er ook besproken tijdens deze IPCO, want dat was een zware punt op Curaçao toen de tijd bij de verkiezingen, over de uitspraken van de heer Knops tegen bepaalde partijen op Curaçao. Zijn er ook gesproken, dat was het punt van Sint Maarten toen de tijd, over dekolonisatie van Sint Maarten. Mevrouw Heiliger zag ik daar op de beelden. En die was fel met deze punt. En ik neem aan dan dat dit punt ook besproken was tijdens de IPCO, formeel of informeel. En ook over de raffinerij van Curaçao is ook een zware punt op het eiland. Zijn er deze punten ook op tafel gekomen of was het alleen maar een beetje sociale agenda die wij zagen? Aan een van de delegatieleden. Ik weet niet of de delegatieleden daar iets over willen zeggen. Ik kan wel zeggen, kijk, op zich is het IPCO natuurlijk niet opgericht om uitspraken van de heer Knops met elkaar te gaan recenseren. Juist omdat de heer Knops onderdeel is van de Nederlandse regering, de Rijksregering. En wij als parlementen daar tegenover staan. Dus wij zitten ook in de taak om hem te controleren. Dus dat maakt het denk ik ook logisch dat het niet zozeer gaat om zijn uitspraken als wel om het beleid natuurlijk. En waar we samen de regering toe oproepen. Het verzoek de petitie vanuit Sint Maarten, die is informeel zeker ook aan de orde gekomen. Dat is uiteraard iets waar Sint Maarten
Maarten ook met andere delegaties over gesproken heeft. Het stond inderdaad niet op de agenda en dus ook niet op de afsprakenlijst. Ten aanzien van die raffinaderij, daar is natuurlijk wel over gesproken. Ook omdat er is gesproken over het verdienvermogen van de eilanden in de toekomst. Om een voorbeeld te geven. Dus vanuit de Arubaanse delegatie de nadruk gelegd op handels- en belastingverdragen. Op toegang tot betaalsystemen, zoals bijvoorbeeld bankrekeningen en het kunnen openen van bankrekeningen. Om daarmee ook inkomsten te kunnen krijgen als je op de eilanden woont. Of het nou de BES-eilanden of Curaçao, Aruba, Sint Maarten zijn. Dus toegang tot het internationaal betalingsverkeer. Om op die manier het verdienvermogen van de eilanden in de toekomst te verbeteren. En er is gesproken over Sustainable Development Goals en de noodzaak om af te bewegen van fossiele brandstoffen naar duurzame energieopwekking. Ook geconstateerd daarbij dat eigenlijk het Caribisch deel van het Koninkrijk een veel groter aandeel duurzame energieopwekking op dit moment heeft dan Europees Nederland. Ook welke stappen daar verder in gezet kunnen worden. En ook is er onder meer afgesproken dat Nederland expertise en kennis zou moeten gaan inzetten. En dat we dat de regering ook vragen om de ontwikkeling van glastuinbouw op Aruba, Curaçao en Sint Maarten te kunnen bevorderen als daar behoefte aan is. Ik kan daar nog veel meer over zeggen, maar in die relatie is daar inderdaad wel gesproken over de raffinaderij. Over de Sint Maarten. Alleen inderdaad niet het recenseren van uitspraken van de heer Knops. Want ja, de heer Knops doet uiteindelijk erg veel uitspraken. Hij is tenslotte ook staatssecretaris, die praten veel. En dus houdt het IPCO zich over het algemeen niet bezig met het recenseren daarvan. Ik kijk even, ik zie dat de heer Todé nog wel iets op wil aanvullen. En vanuit Aruba hoeft dat niet. De heer Todé? Ja, dank u, voorzitter. Een aanvulling. Correcto, senor Javier. Is typico die onze praat over meneer Knops notava daar bij agenda. Dus en dat komt op ons een pouco, o parlamento me chama op het maatje. Betekent nossa kita parlamentário não está e nosso papel de IPCO overleg que somente o problema não conosco como parlamentário que mira de nosso país. Então isso é muito importante para nós, para meneer patronato acaba de saber problema na de zorg, problema na de isla rafinaderij, problema econômico, problema de 60 milhões de zorg. É típico sem tabata coisas que estava assim nos países tão dolor. Então, inana nossa turma está de bantra, de ponto não é caminho de parte Holanda, nosso papel mais de samenwerking. Bantrata outro, banjuda outro para nos vinclar, parce é pandemia que apoia nos tour. E tá o mundo nos pode ajudar sali foi de saque. E te querer é parte de estado de Holanda, nada tem roupa compressão, para o qual quando tem pessoa roupa cosco agora aqui nossa 13 pessoas nossa delegação tanto de Europa de Corsol, principalmente me digo Bissau, não sabe documentar Holanda, no Holanda Boneiro, caminho nos para demonstrar, documentar, tá aqui com o nosso problema não. E que nos que mira para nós só, que maneira nos que mira para não solucionar o problema não. Esse para nós está importante. E se você as práticas que tem roupa cosco vou mirar riba, que não se chega toch na certa palavra chona, que é vai donar sua fruta after all depois. Danke. Nossa siguiente pregunta de prensa, de amigo de Aruba, nos nota mira Bosnan, pero Bosnan de que hace una pregunta. Jullie kunnen mij wel horen? We kunnen jullie horen, ja. Fantastisch. Mijn naam is Jan Jager, amigo de Aruba. Ik heb een korte vraag aan de heer Tjom. Meneer Tjom, u had het over begrip voor de zorgen van Aruba om die 60 miljoen bezuiniging te stellen. Maar begrip is één ding. Heeft u er ook vertrouwen in dat uw Nederlandse collega-parlementariërs nog iets voor Aruba kunnen betekenen? Want de bal ligt immers bij de Rijksminister aan. En die lijkt nog hoe onverbiddelijk. Aan wie stelt u de vraag? Aan de heer Tjom, Rocco Tjom. Ja, bedankt voor de vraag. Ik heb er het volste vertrouwen in. En daarom hebben we ook afgesproken dat in de toekomst, als het gaat om onderlinge hulp en bijstandsverzoeken, dat we deze ook met elkaar gaan delen en dat we elkaar gaan informeren hierover. Tijdens de deelgroepsessie is er ook gesproken over misschien wellicht een ander tijdspad. Dat er bezuinigd moet worden, dat beseft Aruba. Aruba is ook al begonnen met het bezuinigen in de zorg. Echter was ons standpunt altijd dat dit wel op een verantwoordelijke wijze moet geschieden. Dus wij gaan alle stukken delen en toesturen naar onze collega's van de Tweede Kamer. Stukken zoals
de brieven die verzonden zijn aan de staatssecretaris en de Rijksministerraad, waarin verzocht wordt voor een degelijke onderbouwing, maar ook waarin in ieder geval aangegeven wordt hoeveel er al bezuinigd is. Dus ik denk dat als men deze objectieve gegevens, gegevens die ook naar voren gebracht zijn door het veld zelf, dus de professionals, als men dit analyseert en men ook ziet dat de bereidwilligheid er is, dus in dit geval bij Aruba, om echt te bezuinigen, dan denk ik wel dat er begrip is en dat er ook gehoor voor zal zijn vanuit onze collega's. Daar heb ik in ieder geval wel het volste vertrouwen in. Maar ook van de Koninkrijksregering. Want ik begrijp dat er begrip is van uw collega-parlementariërs. Maar uiteindelijk beslist de Koninkrijksregering, de Rijksministerraad. Ja, correct. Maar ik denk, zoals collega Paternotte ook aangaf, het interparlementair Koninkrijksoverleg is, dit platform is er, zodat wij als collega-statenleden met elkaar van gedachten kunnen wisselen. En het is aan de statenleden van Nederland dus om de nodige vragen te stellen aan hun staatssecretaris. Dus ik, alweer om uw vraag te beantwoorden, ik heb er het volste vertrouwen in. Dank u wel. Dank u wel, de heer John en de heer Jager. Dan gaan we nu over naar de heer Hasset en mevrouw Haakmat volgt. Ja, bontardi iedereen. Mijn vraag is aan meneer Paternotte. De drie landen van de drie Caribische landen, Curaçao, Aruba en Sint Maarten, ze hebben gezegd ze willen niet dat er getornd wordt aan hun autonomie. U zei net, u wacht af totdat de Nederlandse overheid, nee, in dit geval de Rijksministerraad, een beslissing neemt. En daarna gaat het naar het parlement in Nederland, dus de Tweede Kamer en ook naar de eilanden. Maar kan zo'n besluit in de Tweede Kamer ook geamendeerd worden? En daarmee bedoel ik of er rekening gehouden wordt met de wens van Curaçao, Aruba en Sint Maarten? Ja, dank aan de heer Dazet. Ik denk dat u mij en de heer Rozenmuller even door elkaar haalde, omdat u zei dat ik net iets zei over de Rijkswet COHO. Ja. Dat was de heer Rozenmuller. Meneer Rozenmuller, klopt. Maar de vraag is eigenlijk heel simpel te beantwoorden, want ja, die kan geamendeerd worden. Het is een Rijkswet. Dat betekent ook dat Curaçao, Aruba en Sint Maarten ook gedelegeerden kunnen sturen. Die kunnen ook amendementen indienen, die kunnen ook moties ten aanzien van de wet indienen. De stemming wordt verricht door de 150 Tweede Kamerleden. En daarna in de Eerste Kamer zal dit proces zich dan herhalen voordat de Rijkswet daadwerkelijk van kracht is. Maar dat is de procedure. Dus inderdaad, het kan geamendeerd worden zoals eigenlijk elke wet die voor ligt in de Tweede Kamer geamendeerd kan worden. Dank u wel, heer Paternotte. Ik vraag graag mevrouw Haakmat. Mevrouw Haakmat, u had een vraag? Ja, horen jullie mij? Ja, we horen je. Ja, oké. Goedemiddag, Bontardi. Ik heb eigenlijk een vraagje voor meneer Marlen, maar die is al weg hier naar Curaçao. Ja. Maar ik ben van Dutch Caribbean TV. Ik had een vraagje dan voor de delegatie van Curaçao. Tijdens de behandeling van verkiezingen, dus ik zal het in een papiermens doen, switchen. Durante die topico, die election, según mita parlamentario Eric van der Burg, die VVD, ele presidente que está pensando para algo que abingre para mesa, tá saca e parte de governador voor die processo de eleição, mas supos que não assim na Holanda na saca, Rei Wilma Alexander voor die processo. So a seguir de libera arriba e parte, so misana passou diferente partido nang tabating tiki eixo ku persona que não democraticamente está envolvida in het processo como die election. Mag ik vragen of de vraag ook even in het Nederlands herhaald kan worden? Want ik ook de naam van een van mijn van de Nederlandse Kamerleden. Ja, het is zo tijdens dat behandeling van het paard, dat agendapunt verkiezingen. Volgens mij was het Erik van der Brug. Hij had het over dat gedeelte van de governador van Curaçao, van de eilanden.
weghalen van dat verkiezingsproces, omdat de personen zijn niet democratisch gekozen, maar toch vormen ze een groot deel van het verkiezingsproces en de formatie van de overheid. Ja, dank u wel. Helder, Marcia, dank u. Ik geloof dat de heer Todé de vraag gaat beantwoorden. Ja. Ja. Oké, Masha danki, montari na nabo, itame turbo veel oyente na kutumira abu, escuchavo também. Sim, e parte não está para riba agenda, não está tendo riba agenda. Dus se a papo mês de dia, a papo Masha leve para sobre, e ponto não de agenda com statin, para e ipco aqui, estava até ponto agenda, não estava tão para ponto agenda, basta pisar. E esse cena não sabe o bem-estar do país não, que tem problema a work financeiro que estava é ponto de mais importante é problema financeiro o tanto de zorg que pandemia duna e também é problema não que nós mira o caminho que o lana está corta de lo qual que está bisa que está entregar o país por exemplo estrangeiro não então cada vez de novo está bem com forward novo. Cada vez que nós nos logra parte da corte de mochi, antes de bem com exigência não novo a trobe na mesa. Dus esse não estava de ponto não que nós tem hopi problema com o nosso Aruba também esse Martin e esse nossa stelle aan de kaak. Zeker outro membro do parlamento de Holanda caminha na deliberar e se você tem a sprakenlijst para duidelijk kijken wat erbij suceder, ribe e punto na que meni não se contendo que não se chega toch na questão essencial importante no momento que o tour e três países têm em comum problema na agudo para sobre nossa papel de pobreza, 2 landspakket, 3 não regeling, 4 paquete para gente não pobre que não tem de comer, não sai punto neta punto na UP essencial caminha cada vez bem o que ajuda a pero toch o UP forward na sudilante buta. Dus e punto que pode dizer gouverneur não vai na malo nós não a papel de jet passou e nota para riba agenda tampouco de IPO. Dank Mas dankie. Nós seguimos we volgen met de heer Van Dam, daarna mevrouw Severijnse en daarna moeten we helaas de persconferentie afsluiten, want we lopen heel erg uit. De heer Van Dam. Ja, want daar gezegd, die gaat behandeld worden. Ik denk dat er in de Tweede Kamer bereidheid zal zijn en daarna ook in de Eerste Kamer, omdat zorgvuldig erachter. En daar zitten natuurlijk hervormingen, ook investeringen die uiteindelijk de bevolking van Curaçao, maar ook Sint Maarten en Aruba kunnen dienen. Dus daar ligt een belangrijk perspectief. Wat wij kunnen doen als parlementariërs in Nederland, in een constructieve dialoog kijken wat als we het wetsvoorstel kennen. Ik ken het nog niet. We kennen het allemaal nog niet in detail. Dat komt dus. Dan gaan we het bestuderen. We gaan vragen stellen. En we gaan natuurlijk ook kijken wat vinden onze collega's Curaçao, Sint Maarten en Aruba daarvan. Leidt dat dan eventueel tot aanpassingen? Dat zijn de normale procedures zoals we die kennen. En als we dat kunnen doen op een wijze waarop we snel tot afronding van die Rijkswet kunnen komen, wat ons betreft natuurlijk graag in consensus, dan maak je natuurlijk een start. En dan doe je iets wat eigenlijk in overeenstemming is met die motie van ons, van de Eerste Kamer, maar die leeft breed. Dat gevoel heb ik ook bespeurd, niet alleen in openingsspeeches, maar ook in de hele conferentie van de IPCO bij alle collega's, dat we inderdaad daar een hogere prioriteit aan moeten geven. En dat we elkaar beter moeten begrijpen. En dat we meer in plaats van vertrouwen moeten praten dan van wantrouwen. En dat we meer in kansen moeten denken in plaats van bedreigingen. Dat zijn de dingen uiteindelijk voor staan. En ik probeer dat een beetje concreet te maken aan de hand van COHO, naar aanleiding van uw vraag. Dank u wel, heer Roosemuller.
Ja, ik begrijp dat de heer Toldé daarop wil reageren. Ik weet hier even niet of... Heel kort, heel kort. Oké, want wij sluiten ons ook aan bij de woorden van meneer Rozemuller. Pero Mike Bisasi, emotie não se cuenta nem duro. Porque te aceita para os pontos de salida para nós poder sair feita coisa aqui. Tá net e o landa a do na maneira da bisacava a para com nós se correto não. Não se bem assim zora pensar que não dura largo. Então emoção estava até é ponto que não se tem duro também um pouco. Quando nós observamos música, dica que ela regle. Não se tem duro na jeep, porque tá enang no ponto de salida, mesmo qualquer música de Rosemer. Pero invitar o Santur, o Jabiano, Jesus não de ainda, nós vamos ter uma conferência de imprensa, caminha nós vamos dar mais detalhes. Passa boa noite. Bom, igual. Dank u. Mevrouw Severijnse? Ja, kunnen jullie mij verstaan? Ja, we verstaan je. Mijn vraag is ook voor meneer Rozemuller. Ik ben benieuwd dat zij hun regering gaan vragen om met een nieuw wetsvoorstel te komen. En dat dan in te dienen bij de Koninkrijksregering. Dus eigenlijk zeggen ook de collega's, het is logisch dat wij nu even aan zet zijn. En zij doen dat op basis van uitgangspunten die u kent. Dat is ook zeer legitiem. En wij als Nederland wachten dan even wat de Koninkrijksregering doet. En kijken dan vervolgens op welke wijze wij onze rol kunnen spelen. Dank u wel, de heer Rozemuller. En dank u wel, heer Hart. Ik wil een ieder die aanwezig is in deze zaal bedanken voor jullie participatie. Ook de persleden. En tot de volgende gelegenheid. Dank u wel. Análisis y opinión, entrevista pa informar por tópico, entrevista objetividad, danos misión y nos visión, política, farándula, actualidad, una nueva confianza.